Welkom in Marta's Atelier, beste mensen. In deze video waar we het zullen hebben over het gebruik van het paletmes. Zoals je reeds kunt zien, er zijn heel wat soorten paletmessen. En een eerste onderscheid wat je kan maken, dat is plastieken en ijzeren of inoxen. Mij hebben ze altijd afgeraden om een plastic paletmes te gebruiken, omdat ze niet erg flexibel zijn. Als je vergelijkt met dit hier, dan zie je, dit is heel wat flexibeler. En het werken met een flexibel paletmes is heel wat makkelijker dan het werken met een niet flexibel. Dit wil echter niet zeggen dat er ook minder flexibele tussen zitten in de ijzeren. Want je ziet, ik heb dit hier nieuw gekocht. En ik heb niet gelet op de flexibiliteit van het paletmesje. En het gaat echt niet goed om hiermee te werken. Dus nu gebruik ik dat gewoon om mijn verf af te schrapen van mijn palet. Dus hier kan ik moeilijk verf mee mengen en zo. Dus als je het aankoopt, kijk daar zeker naar. Ik heb het niet gedaan en ja, ik ben gebamboezeld, zoals ze zeggen. Waar je ook naar moet zien, dit is hier natuurlijk ook een paletmes, maar het is een plat. En dit is niet makkelijk werken. Het is beter dat het een hendeltje heeft op die manier, zodanig dat je niet met je handen in de verf zit wanneer je aan het mengen bent, of wanneer je verf opneemt van je palet. Dus best is te kijken naar deze vorm hier. Dit zijn allemaal paletmessen die dit hebben, omdat ik daar heel erg op let om niet van die platte paletmessen aan te schaffen. Dan zie je ook dat er heel wat verschillende soorten vormen zijn. Je hebt dus hele kleine, naar groter, naar groot en waarschijnlijk ook nog groter toe. Er zijn er die hier een hele scherpe punt hebben. Er zijn er die een ronde punt hebben. Dit is hier nog zo eentje, ja. Al naar gelang je bepaalde effecten wenst te bereiken in je schilderij, kan je een ander soort paletmes gebruiken. Dit hier is opnieuw een ander soort paletmes. Sommigen zeggen ja, dat gebruik je alleen voor of om te mengen. Maar ik vind het ook wel handig. Je kan ook een rolletje verf opnemen hier op deze kant. Je kan daar ook lijntjes mee maken op je canvas. Dus kijk zeker wat jij het prettigst vindt om mee te werken. Dus je zal wel een klein beetje moeten experimenteren met verschillende soorten. En daaruit dan kiezen wat jou het meeste ligt. Ik heb hier nu wat verf op het palet gelegd. En hoe ga je nu te werk om de verf hier op je drager te krijgen? Wel, in eerste instantie strijk je een klein beetje verf uit, zodanig dat je door je verf kan snijden. Neem ook altijd een stukje papier, dit is hier keukenpapier of een vodje bij de hand, zodanig dat je het paletmes proper kan houden. En dan ga je
een klein beetje het paletmes schuin houden. Dus op die manier. Je zet je paletmes in de verf en je trekt je paletmes door de verf, zodanig dat hier een klein rolletje verf verschijnt. Je kan natuurlijk ook, als je meer verf wil nemen, je zet je paletmes in de verf en je kan ook wat duwen aan de verf tegelijkertijd, zodanig dat je meer verf krijgt. En dan ga je dit gewoon uitstrijken op die manier. Dus je zet je paletmes in de verf, je duwt eventjes tegen de verf en je brengt het op die manier op de drager. Soms zie je mensen gaan schilderen met een paletmes en dat zijn heel dikwijls mensen die een volledig schilderij met het paletmes maken en die nemen dan echt heel veel en strijken dit over het doek heen. Nu, als je begint of een eerste schilderij met een paletmes, dat zou ik niet doen, omdat je ineens heel veel verf krijgt op je doek. En natuurlijk, soms kan je echt wel te veel verf hebben en ja, raak je in de verf verloren. Geen probleem. Je neemt het er gewoon terug af, zodanig dat je opnieuw een minder dikke laag verf krijgt. Voilà. Dus nu zal ik opnieuw wat meer verf opbrengen. Eens je een laagje verf hebt opgebracht, dan kan je bijvoorbeeld met een paletmesje met een scherpe top daar lijntjes in brengen. Dus je kan gewoon tekenen in de verf. Is wel een leuke manier om te doen. Dan kan je dit eventueel laten drogen en dan opnieuw een glacis aanbrengen, zodanig dat je een verschil krijgt tussen de verf wat nog dik ligt op je doek en dan deze nerfjes die zich gaan vullen met verf. Wel een leuke manier om te doen, maar dan moet je het eerst laten drogen natuurlijk. Je kan ook gewoon ook op die manier streepjes aanbrengen. Dus hoe meer verf je neemt op het palet, hoe dikker de streepjes zullen zijn natuurlijk. Je kan ook met het tipje werken en verf stippelen. En direct krijg je een soort structuur op je blad. Op die manier. Je kan ook verf gaan mengen op je palet. Wil ik daar nu geel in brengen, dan kan ik dat op die manier eventueel mengen. Dan kan ik
een gradatie aanbrengen. Maar het vergt echt wel een beetje oefening. Dus bij een eerste schilderij op die manier, neem een klein doekje, neem het niet te groot. En op die manier kan je een gradatie aanbrengen. Neem je eventueel een kleiner paletmesje, kan je het op die manier vullen en kan je daar bepaalde vormpjes mee maken. En dan kan je daar eventueel een steeltje aanbreien. Het is echt wel experimenteren. In het gebruik van een paletmes. En alles is toegestaan. Dus wat je ook vindt aan methoden om het te gebruiken. Dus misschien vind je zelf nog iets. En dit hier, wat ik werd gezegd dat je het niet gebruikt als paletmes, vind ik ook wel leuk om te gebruiken. Dus je kunt er gewoon vlakjes mee plaatsen. Op die manier. En je kunt natuurlijk ook lijntjes plaatsen. Dan zou ik bijvoorbeeld ook hier wat verf kunnen overheen brengen. Maar dit gaat beter met een mes die wat flexibeler is dan dit hier. Ik leg dit eventjes opzij. En dan kan je bijvoorbeeld in het rood of wat rood in het geel brengen. Dus ja, er zijn echt heel veel mogelijkheden. Het is experimenteren wat je er allemaal mee kan doen. Stel dat ik dit hier eventjes neem. Ik moet zeggen, ik heb dit eigenlijk nog niet veel gebruikt, maar we gaan zien. Misschien dat je een gebogen lijn kan plaatsen. En inderdaad, het zou misschien mogelijk zijn om op die manier een cirkeltje te vormen. En inderdaad, ik krijg een cirkeltje. Dus mensen, ik zou zeggen, koop er enkele. En niet allemaal dezelfde. Koop een kleintje, een groter. Koop eens een speciale vorm. En experimenteren maar, zou ik zeggen. Ziezo, dit was het dan voor deze korte video in verband met het schilderen met een paletmes. Ik hoop dat je het interessant vond, dat je het gebruikt in je schilderijen en tot in een volgende video. Dag!